Mijn naam is Jeroen van den Berg. Ik ben adviseur op het gebied van warehouse management en schrijver van het boek Highly Competitive Warehouse Management. In dat boek leg ik uit hoe je stap voor stap je magazijn verbetert tot best-in-class niveau. Soms kom ik dan in een magazijn waar bijvoorbeeld al 10 jaar op dezelfde manier gewerkt wordt. En dan kom ik in een ander magazijn en daar gaan ze bij wijze van spreken iedere week weer iets anders doen om te optimaliseren. Nou, dat continu verbeteren, dat is echt een best practice in warehouse management. Het is wel belangrijk als je gaat verbeteren dat je dat niet zomaar lukraak doet, maar op een gestructureerde manier. Dus eigenlijk is het belangrijk dat je gewoon goed ziet wat goed gaat, wat minder goed gaat, waar je bottlenecks zitten. Dat vraagt om transparantie. Dan zijn er 4 belangrijke hulpmiddelen om jouw magazijn transparant te maken. En de eerste daarvan is eigenlijk goed kijken van ja, wat is nou eigenlijk het doel van mijn magazijn. Een magazijn is ooit ontworpen om een bepaalde hoeveelheid orders te kunnen verwerken, om een bepaalde snelheid te kunnen leveren. Vandaag besteld is morgen bij de klant, voor een bepaald orderprofiel. En dat leg je eigenlijk vast in service level agreements. Nou, dat zie je vaak bij logistiek dienstverleners, dat ze dat met hun opdrachtgevers heel strikt doen. Maar ook gewoon bedrijven die zelf hun logistiek uitvoeren, is het belangrijk om die service level agreements gewoon goed vast te stellen. Van dit doet het magazijn en dit mogen de andere afdelingen verwachten. Dus dat is het eerste hulpmiddel. Het tweede hulpmiddel is procesbeschrijving. Als je in dat magazijn rondkijkt en er zijn 10 orderpickers bezig, dan kan het best zijn dat iedereen het net even op een andere manier doet. Nou, als ik die 10 manieren eens een keer naast elkaar zet, dan is er vast eentje waarvan je zegt, ja, dat is eigenlijk de beste. Of misschien kan je er nog wat slim wat combi's van maken. Dat is nou de ideale manier van werken. Nou, dat leg je vast in een procesbeschrijving en ja, dat heeft een aantal voordelen. Ten eerste natuurlijk dat je efficiënter en beter gaat werken. Bijvoorbeeld ook voor training, voor nieuwe mensen. En je kan ook mensen erop aanspreken als ze op een andere manier werken. Dus ik nee, kijk, dit is onze ideale manier van werken. Dus dat is een tweede belangrijk hulpmiddel om je magazijn transparant te maken. Nou, wat ook belangrijk is een goed inzicht in je kosten. Nou, daarvoor is activity-based costing een heel mooi model. Door allerlei kosten toe te rekenen aan processen, aan activiteiten, krijg je echt een duidelijk beeld wat het nou werkelijk kost. Dus dat is de derde, activity-based costing. En tenslotte de vierde om je magazijn transparant te maken, dat is prestatiemeting. Dus meten van, wat is nou mijn productiviteit? Wat is de betrouwbaarheid? Van, ja, hoeveel orders, hoeveel fouten worden er gemaakt? De aantallen die verwerkt worden, maar bijvoorbeeld ook veiligheid, duurzaamheid. Dit helpt ons om continu te verbeteren. Door die transparantie zien we waar de knelpunten zitten. We kunnen oplossingen bedenken, die kunnen we invoeren en vervolgens kunnen we meten van ja, wat heeft het nou opgeleverd? Moeten we ermee doorgaan of moeten we nog bijsturen? Nou, als we willen gaan verbeteren, zijn er eigenlijk 3 verbeterrichtingen. En daarvoor gebruik ik de afkorting ICE. I staat voor improve. Dus in feite blijf ik hetzelfde doen, alleen net even wat slimmer. Bijvoorbeeld met een ABC-indeling in mijn magazijn. Ik zet mijn snellopers vooraan in het magazijn en mijn langzaamlopers achterin het magazijn. En ik moet nog steeds naar de locatie lopen, alleen hij is gewoon wat minder ver. Dus dat is de I van improve. Dan kom ik bij de C van combine, combineren. Als ik meerdere taken tegelijk uitvoer, is dat efficiënter. Bijvoorbeeld niet voor iedere order een rondje door het magazijn lopen. Nee, ik neem 10 orders mee en daar loop ik 1 rondje voor. Combineren en tenslotte elimineren. Als ik bijvoorbeeld tijdens het pikken al een goede controle heb, bijvoorbeeld doordat ik het artikel heb gescand, hoef ik daar achteraan geen controle meer te doen of de juiste artikelen wel in de doos zitten. Ik kan gewoon die hele stap elimineren. Als we naar processen kijken, is het belangrijk om daar kritisch naar te blijven kijken door continu te verbeteren. Daarvoor hebben we een goede transparantie nodig in onze service levels, in de prestaties, in de processen en in de kosten. Daarmee zien we wat er misgaat, kunnen we gericht acties ondernemen om te verbeteren, te combineren of te elimineren.